In deze aflevering van Natuur en Zo wandelen we door het IJzerbos en de Bergse Heide. We zoeken uit wat deze hellingbossen toch zo bijzonder maakt. We ontmoeten natuurfilmer Tom Franke uit Susteren. Hij maakt met een engelengeduld de mooiste beelden. Bloemis Chantal laat zien dat verwilderingsbollen een verrijking zijn voor je tuin. Je moet het alleen wel durven. En in Arsen bezoeken we de biologische boerderij van Peter en Nelleke. Hun liefde voor het boerenleven gaat hand in hand met de liefde voor de natuur. Maar eerst naar de Zuid-Limburgse hellingbossen. Een uniek stukje Nederland. Zuid-Limburg staat ook bekend als het Heuvelland. En in dat Heuvelland liggen veel bossen. En dat heten dan geen heuvelbossen, maar hellingbossen. En in deze aflevering van Natuur en Zo gaan we kijken wat deze hellingbossen zo speciaal maakt. Behalve dan dat ze op een helling liggen. Hoi Patrick. Hoi Robert. Zeg, bij welk hellingbos staan we hier? Wij staan hier bij het IJzerbos. En een hellingbos wat hier ligt zo op de overgang van het plateau bij de IJzerheide richting het Geuldal. Ja. Hoe kunnen we goed zien wat een hellingbos nu zo speciaal maakt? Ja, dan moeten we toch echt weer richting het dal gaan lopen. Een stukje wandelen weer? Ja, een stukje wandelen. En dan kunnen we her en der kijken hoe je dat aan de bovenkant kan zien aan de flora, wat er in de bodem zit. Oké, nou ja, alles voor een goede reportage. Ja, goed. Gaan we naar beneden. Gaan we naar beneden. Ja, dit is een holle weg. In feite een gevolg van de erosie. Klopt, inderdaad. Dit is het water wat op het plateau is gevallen. Dat is gewoon die hellingen en de dalen ingespoeld. En dat heeft hier op bepaalde plekken heeft dat gewoon gezorgd voor het inslijten in de helling. En je ziet hier ook terug inderdaad in de zijkant hoe de bodem eigenlijk hier is opgebouwd in Zuid-Limburg. Dus ja, je hebt eerst een luspakket en je ziet hier inderdaad al een grindige laag die wordt aangesneden. En daaronder, dat kunnen we verderop in het bos zien, dan kom je echt de kalk tegen. Ja, nog verder. Nog verder naar beneden. Veel wandelaars hier, slopen daar mooi in het gras. Hier ligt een akker. Die is minder vruchtbaar dan de akker die iets hoger ligt, hè? Klopt, inderdaad. Bovenop het plateau heb je eigenlijk de rijke akkers, een dik pakket lus. Dus daar kun je alles op telen als akkerbouwer wat je wilt. Hier zie je al in de akker dat de kalk al heel dicht onder de grond staat. Ja. En dat maakt dus dat het wat minder vruchtbaarder is, snel droog is en dat je ook niet alles er makkelijk op kan telen. U bent de uilskuiken-watcher? Zoiets. Nee, was toevallig. Ik was op zoek naar een leuke foto van een specht. En toen kwam ik toevallig gisterochtend die uilskuikens tegen. Hoe speciaal is het bos voor u? Heel speciaal. Ik ben in IJs geboren en ik kom hier altijd naar de reeën kijken. De kleinkinderen meenemen, zodat die ook wat leren over de natuur. En af en toe iets op de foto zetten? Af en toe, elke keer. Hier heeft een hond heel goed zijn best gedaan. Nou, het is in dit geval geen hond geweest. Het is de explosieve opruimingsdienst geweest die hier een aantal weken terug een explosief tot ontploffing heeft gebracht. Voor ons speciaal? Nee, niet voor ons speciaal. Maar daardoor kunnen we nu wel profiteren en goed kijken hoe inderdaad die bodem in de helling is opgebouwd. Ja, volgens mij zie ik al lus liggen. Ja, dat is de lus die normaal gesproken ook bovenop het plateau ligt. Daaronder zit dan een grindlaag en dan kom je uit op de mergel. Ja. En speciale vegetatie neem ik aan dat zo'n bos dat ook heeft. Hè? Is dat hier goed te zien? Klopt, inderdaad. Doordat die kalk in de ondergrond zit, heb je ook een speciale vegetatie. Maar dan heb ik een ander stukje bos waar dat beter te zien is. Is dat een stukje lopen? Dat is een stukje rijden en een stukje lopen. Oké, gaan we daar naartoe. Ja. Zometeen bekijken we de vegetatie op de Bergse Heide. Maar eerst een tussenstop in Susteren.
Tom Franke steekt zijn ziel en zaligheid in het filmen van de natuur. Zijn uit de hand gelopen hobby leverde inmiddels al zo'n 10.000 filmpjes op. Filmen doe ik vanaf 1990 zoiets. Ik heb een archief van tegen de 9000, 10.000 clips. Het is namelijk zo sterk dus dat ik wel eens een opname zie van 20 jaar geleden. En dan weet ik precies waar die opname is gemaakt. Al is het een takje met een boom waar een vogeltje op zat. Tom, als natuurfilmer is het natuurlijk een kwestie van zien, maar niet gezien worden, hè? Dat is heel belangrijk, ja. Alles zien en goed luisteren, vooral in het voorjaar zo, wat allemaal te zien is. Oh. Zit er ook een stopcontact in? Ja, afwasmachine. Ik heb alles bij me. Het liefst ben ik ook dan zoals een plekje zoals hier helemaal alleen. Dat ik dus, ja, als ik wat verder ga, heb ik een pad en komen wel eens mensen. Dan zien ze met de camera, wat ben je aan het doen? En dan zit je dikwijls net in een opname en dan beginnen mensen te praten. Ja, en dan staat het geluid erop. Zo, nou, laat de diertjes nu maar komen. Ik wacht af. Ik word heel blij als ik dus een prachtige lichtinval heb met een mooi shot, met een bloem, met tegenlicht. Maar ja, ik word ook heel blij als ik dus zeldzame dieren, wat niet zoveel voorkomen. En ik kom hier in het IJzerbos, waar we nu toevallig zijn, komen die toch wel voor. Met middelste bonte specht, maar dan heb je ook kevers, de lederen loopkever. Vlinders, de Spaanse vlag, maar die komt geregeld voor. Ja, en dan heb je de zeldzame bergveldwesp. En vooral als je het goed kan vangen met de camera, dat je er mooie shots van hebt. Dat is, nou, dat ben ik gaan winkelen en kom thuis en ik heb mooie boodschappen gedaan. Dan zetten ze fijn op een harde schijf en denk, nou, dat heb je weer. De tonderzwam. Die films wat ik maak zijn meestal films om te onthaasten. Ik geef wel eens geregeld voorstellingen mee bij EVM's en verenigingen allemaal. En, ja, die vinden ze prachtig, want anders zou ik het niet blijven doen. Wat kost nou eigenlijk meer tijd? Het filmen of uiteindelijk de montage? Uiteindelijk toch wel de montage. Want je ziet je beeldjes zo dikwijls en vooral met de geluiden en de muziek eronder. En dan bekijken, dan ben je niet tevreden, haal je weer wat weg, je kort er wat in. Nee, dat is het meeste. Dikwijls, als je een film hebt van 2 uurtjes, kun je rekenen dat ik daar een 500 uur op monteer. Als ik het bestaan van natuurfilmer Tom Franke zou willen samenvatten in 2 woorden: engelengeduld en monnikenwerk? Ja, dat zou je wel kunnen. Ja. Engelengeduld en monnikenwerk. En als je hebt liggen te ploeteren om iets en lang hebt gedaan en het is af, dan heb ik echt het gevoel, zo. En ik weet dus dat veel mensen geen geduld hebben dus. En ik heb dat wel, dan buig ik dat uit tot het uiterste. Dus dat, Hellingbossen hebben allemaal een bijzondere ondergrond. Hoe die er precies uitziet, dat hangt af van de ligging. We staan nu bij Valkenburg, net ten westen van Valkenburg. We staan nu ook aan de andere kant van het Geuldal, bij de Bergse Heide.
Wat betekent dat aan de andere kant staan? Net bij IJs stonden we aan de noordkant van het Geuldaal. Daar schijnt de zon eigenlijk de hele dag op die helling. En we staan nu aan de zuidkant, eigenlijk in de schaduwzijde, waardoor het ook wat vochtiger is. En dat zien we straks ook terug in de vegetatie. We staan nog redelijk bovenaan het hellingbos en dat kun je dan ook weer zien in de bomen die hier voorkomen. Eik, beuk zie je hier staan en dat hoort eigenlijk bij het bostype wat hier bovenaan de helling voorkomt. Als we straks weer verder naar beneden lopen, weer de helling af, dan zie je daar ook een verandering in komen. Dan komen weer andere boomsoorten. Doordat er andere grond ligt? Doordat er andere grond ligt, waardoor zij het daar beter doen dan hier. Nou, op de paden was makkelijker, hè? Absoluut. Ja, je ziet hier door de bergen en het bos niet meer. Klopt, inderdaad. We staan hier in een jonge opstand van met name berken, want dat is een pioniersoort. Dus die komt eigenlijk als eerste bij de ontwikkeling van bos. Komt die massaal voor. Andere soorten kunnen zich daar weer tussen ontwikkelen. En die berken sterven dan ook langzaamaan af. Ja, ik zie het, hè? Ja. Zielig? Nee, het hoort gewoon het hoort zo bij de natuurlijke bosontwikkeling. Wil je op een gegeven moment een mooie leeftijdsopbouw en richting een oud bos gaan, dan hoort deze fase er ook bij. De eik, de beuk, de berk, die komen van nature hier voor. Maar er zijn ook bomen die worden hier eigenlijk nu nog gedoogd, hè? Uitheemse. Zo zou je het inderdaad kunnen noemen. We staan hier op een plek waar je de larix ziet staan. Die is ooit door de mens aangebracht in dit bos. Dus die komt hier niet van nature zelf spontaan voor. Hij hoort er niet, maar waarom mag hij blijven? Nou, hij mag blijven omdat hij het voordeel heeft dat hij ook vrij transparant is. Dus het licht valt ook heel goed door de naalden en de takken heen op de bodem, waardoor de voorjaarsflora toch tot bloei kan komen. En deze haagbeuk is een teken dat we naar beneden gaan zijn, hè? Klopt. We zien hem nu verschijnen in het bos, her en der. En we kunnen hem ook herkennen omdat hij een beetje gedraaid is qua bast. En die komt nu steeds meer erin. Dus ook als we hier al naar beneden kijken, dan zie je hem er al doorheen staan. En dan heb je ook al een eerste blik op de voorjaarsflora waar we straks uitkomen. Okay. Straks keren we terug voor de voorjaarsflora. En over voorjaar gesproken, daar heeft Bloem & Chantal goede tips voor. Wie vroeg in de lente kleur in de tuin wil hebben, moet een beetje durven. Tenminste, dat vindt Bloem & Chantal, die zelf niet zo bang is aangelegd. Vandaag neem ik jullie mee naar de wereld van verwilderingsbollen. Oftewel stinzenplanten genoemd. Je ziet het al, heel veel kleur in het vroege voorjaar. Verwilderingsbollen zijn in iedere tuin toe te passen. Hier zie je het in het groot, maar dit kan natuurlijk ook in een kleine tuin. Ze hebben niet veel nodig. Dat zie je al bij deze boom, waar heel veel wortels onder zitten en zelfs groeit het hier. Dit is de kievitsbloem, oftewel fritillaria. Hij dankt zijn naam aan zijn vorm en zijn kleuren. Er zijn heel veel hyacintachtige te verkrijgen als verwilderingsbol. Hier zie je de buishyacint, oftewel Huskina. Deze witte bloem is familie van het sneeuwklokje. Hij heet de Galanthus. Hij is heel sterk en bloeit heel erg lang. Dit is natuurlijk de bekendste bloembol die er is, de tulp. Maar dit is de wilde tulp. Je ziet het al, deze heeft een dunner steeltje. En het voordeel van deze wilde tulp is dat hij zichzelf vermeerdert in uw tuin. Waardoor u er heel lang plezier van heeft. Dit is natuurlijk ook een hele bekende, de narcis. De narcis doet het altijd goed als verwilderingsbol. De narcis is er in heel veel soorten te verkrijgen. En stiekem kun je ze ook nog af en toe in de vaas zetten.
Je kunt verwilderingsbollen ook goed gebruiken als bodembedekker. Hier zie je bijvoorbeeld de bosanemoon. Dit is heel erg leuk om met andere, hogere verwilderingsbollen samen te combineren. Wil je nu ook zo'n verwilderingsbollen in je tuin? Deze zijn meestal vanaf het najaar verkrijgbaar. Je kunt ervoor zorgen dat je al echt vroeg in het voorjaar verwilderingsbollen in bloei hebt, tot wat later in het voorjaar. Kijk daarom goed wat er allemaal verkrijgbaar is. Kijk naar wat je leuk vindt en naar je kleur. Maar in deze tijden, alles mag, zolang je het zelf maar leuk vindt. De bomen bepalen het aanzicht van een hellingbos. Minstens zo mooi en interessant is wat er allemaal op de bodem groeit. We zijn hier bij een plek waar inderdaad een variatie aan soorten staat, voorjaarsflora, kort bij elkaar. Dus daar kunnen we eens even mooi langs gaan. Ja. Ja, deze is al uitgebloeid, dat is het speenkruid. Die is eigenlijk al heel vroeg, zeg maar. In februari kun je die al tegenkomen, zo'n mooi geel bloemetje. Nog voor het voorjaar. Ja. Eigenlijk nog voor het voorjaar, de eerste aankondiging van het voorjaar. Bosanemoon die we hier zien staan, die is dus nu heel mooi in bloei op dit moment. Even kijken, richting jou hebben we dan hier nog witte klaverzuring staan. Heeft een beetje een blaadje als klavers. En die kunnen ook afhankelijk van de lichtinzichttijd komen die meer omhoog of ingeklapt. Mm-hmm. Hier zien we weer bosanemonen, alleen een heel andere kleur dan iets hogerop. Klopt. Hier zie je een hele mooie witte. Maar hierachter zie je bijvoorbeeld een bosanemoon waar inderdaad toch wat meer roze in zit. Hoe komt dat kleurverschil dan? Is ook deels genetisch. Kan ook met het stadium waarin de bloei is. Dus een jonge bloem kan witter zijn dan een oudere bloem. Maar er kan ook gewoon wat genetische variatie in zitten. Zoals bij ons is met onze haarkleur. Oké. En we zien kleine magrietjes. Nou ja, dat is een muur. Oh, een? Dat is geen muur? Ja, toch, zo heet hij. Dat is een muur. Als er zo'n muur staat tussen ons en de buren, hebben we het goed, toch? Ja, absoluut. Het is jammer dat we geen geurtelevisie hebben, want hier hangt een hele sterke geur. Klopt. Hier hangt nu een lekkere geur, moet ik zeggen. Dat is de geur van daslook. Die is op dit moment heel prettig, vind ik. Hij kan later in het seizoen wat overweldigend zijn. Nu staat hij nog niet in bloei, we zijn nog wat vroeg. Maar in de loop van mei is dit wel een van de laatste voorjaarsbloeien die een witte deken in het bos legt. Allemaal witte bloemetjes? Allemaal witte Kleine bloemetjes? Kleine bloemetjes, meerdere bij elkaar. En dan heb je van die hele tapijten vol met daslook. En de naam daslook, dan denk ik dat is look voor de das. Dus hier komen ook dassen voor? Nou, die associatie zit er wel in. Vroeger was inderdaad het idee dat daslook vooral voorkwam bovenop op een dassenburgt. Dat de plek was, vandaar die combinatie daslook. In Duitsland is het beerlauch. En daar zit weer de associatie met de beren die dat dan eventueel zouden eten. Dus hier zitten wel dassen, maar hier zitten toch geen beren? Hier zitten dassen, maar gelukkig geen beren. Ja, gaan we weer helemaal naar boven. Ja. Bloemetjes ook inderdaad. Bloemetjes die we in het bos hebben gezien. Oh kijk, dat is er een die we nog niet hebben gezien. Een sleutelbloem. Ja, we begonnen deze reportage over de hellingbossen op een holle weg in het IJzerbos. En we eindigen op een holle weg op de Bergse Heide. Klopt, inderdaad. Nu zie ik daar nog iets staan. Is dat ook voor jullie? Klopt, dit weiland is ook van ons. Net zoals hier aan de andere kant van de holle weg. En in die weilanden hebben we inderdaad wat stukken afgezet en die zijn ingeplant met bosplantsoen. Boomvormers, bestdragende struiken, dat soort zaken, zodat dat wat meer uitgroeit en dat dan die bossen ook wat meer met elkaar verbonden zijn voor de dieren. Ja. En die dieren daar die zien dan van, hé, we moeten die kant uit? Nou, ja, inderdaad, zo werkt het wel. Ze hebben dan wat meer dekking en voor de vogels zorgt dat ook voor een wat natuurlijke verbinding en ook voor bijen en insecten zorgt die bloemrijkdom voor een goede verbindingszone.
Ik wil alleen nog oversteken naar mijn auto. Is het nog ver? Nee, we zijn er bijna en gelukkig is het vlak. In het groen rondom Arsen ligt hoeve Jan Boors. Peter en Nelleke Hegger boeren hier op puur biologische wijze. De liefde voor het land en de dieren staat daarbij altijd voorop. Wij zien hoeve Jan Boors en zien al 6 generaties op deze plek. Momenteel runnen we een biologische rundveehouderij. Dat wil zeggen, we melken dikke emmerijkoeien die op een natuurlijke manier gevoed en gehouden werden. Peter die ziet eigenlijk elke dag om 5:30 op om de koeien te melken. En wij komen dan wat iets later en dan komen we Peter helpen met poetsen. En daarna gaan we met z'n allen ontbijten. Dat doen we altijd met gebakken eier, flink wat dikke room in de koffie. Daar proberen we echt altijd ons momentje van te maken. Want dat vinden we gewoon belangrijk. Ja, het beste. Ons koeien gaan elke dag ongeveer vanaf eind maart naar boete. En krijgen elke dag wel een nieuw stuk vers gras met kruien om te grazen. Joe en Nicky die helpen me daar heel erg goed mee. Die zien zo trouw. Kijk goed, Jan. In de randen van de wei laten we de bromstruik een beetje staan. Want dat is een veilige plek voor heel veel andere vieren. Zoals vogel en insecten, muis. Wel goed kijken, want dat doet wel eens pijn aan de hand. Daar kom ik. Heel gemütlich. En uiteindelijk, Gieders leidster, let maar eens op, daar gaat ze 8008 weer voor op kop. Na een paar weken naar de boete toe gaan, is het nog elke dag een feest. Ze groeien de kont in de loog, weten niet wie gek ze zo snel weer op het nieuwe stuk moeten komen. Behalve als een dikkie. Doe maar. Goed zo. Zo. Dikkie is een beetje verstandelijk beperkt. De blauwe. Oh, ja. Maar wel een hele lieve. Het is een rustige koe. En daarom die bewaakt ook een beetje de rust in de kudde. Dat is fijn. Dat is nog niet zoveel. Het is nog best wel koud voor de tijd van het jaar. Maar wat er stiert is al een heerlijke kruidenbuffet. Kijk ze maar eens lekker grazen. Dat is lekker, hè, jong. Al die koeien die hebben ook een ander kapsel. Kijk, deze die zit een beetje... Ja, die heeft zo'n pluimke. De andere heeft een soort puuske. Deze juks. Zie je net, mensen? Het is allemaal een ander kapsel. Kijk eens. Ons trots. Sinds een paar jaar is hoeve Jan Boors heel herkenbaar in deze streek. En de mooie nieuwe hagen, die ook wel Maasheggen natuurlijk weer genoemd. Ze geven ons de verbinding met de aanliggende bossen, maar bieden ook een veilige haven voor heel veel helpers om het landgebruik in een natuurlijk evenwicht te houden. Modern gezag, biodiversiteit. Peter, zo'n leven aardige bevlogen boer en mens.
waar alles om zijn vier, land en de mensen om hem heen draait. Zo'n mens die met zijn hele ziel en zaligheid tussen zijn vier leeft en met de hand in de grond zit. Als dit soort mensen ons uitleggen waarom je nou is naar biologisch, dan snap ze dat gewoon. Dan ben je gewoon en dan ken ze ook niet meer terug. Dit was Natuur en Zo voor deze week. Meer is te vinden op de website. Graag tot de volgende keer voor een nieuwe ode aan het Limburgse land.